Met een auto uit 2005, versierd vol met eind, gaat een groep uit hier richting Urk voor de Kaugenbal Cup. Het is een route van 400 kilometer en die wordt verreden in 2 dagen. Wie staat er dus vreed en wie moet er aan de start komen in Urk. En dan is het een route, de eerste dag die gaat naar Lichtenvoorde en de tweede dag weer om naar Urk en onderwijs al hier hilarische opdrachten. De groep vindt het leuk om te dwan, maar ze hebben er ook een goed doel aan verbonden. Bedrijven of mensen die het sponsoren krijgen een plakje op de auto. We zijn van, we gaan natuurlijk wel van geintje en van zulke dingen vinden we altijd mooi om mij te doen. Maar we willen graag ons inzetten voor een goed doel. En zo kwamen we op Alzheimer Nederland. In de 2-daagse rally kunnen ze punten scoren voor een prijs. En dat begint al bij de uitstraling van de auto. Kom maar even, mijn succes. We hebben hier een installatie met een toeterke, want die krijgen natuurlijk overal punten voor. Vlaggen, 50 punten. De loedspreker kreeg punten voor. De hele versiering, nou ja, dit is nog net clear, maar... de binnenkant van de auto hebben we dus helemaal leuk versierd. We hebben leuke stoelhoezen, matten met een... Badeentjes, hartstikke leuk. En de lampen en we hebben nog verlichting erop. Maar ja, het is nog net donker. We hebben een toeter. Maar we hebben meerdere toeters. Nou ja, sassen wat. Dus we hebben allemaal wat eindjes geplakt. Want nog eentje dan. Jonken de eindauto gaat ook een orengroep uit hier die kant op. En dat binnen de toetertubbies. We moesten een thema hebben wat bij elkaar kunnen passen. Nou ja, we moesten net een toeter erop doen, dus we zijn we hebben weer de toetertubbies. En dan metsen we helemaal met mooie pakjes. De mooie beschildering stond er alle keer op. En daar kregen we alle keer extra punten voor, dus dat ben we op het idee gaan. Het is wel een strijd. We zijn eerst van, maar een beetje minder aan het blijven. Maar we willen natuurlijk beide die €350 winnen en die Kaugenballencup. Wij gaan natuurlijk winnen. Wij zijn wel een fanatiekste, denk ik. Dus ja, ik weet het wel zeker.